De brandweer is alert en rukt bij een natuurbrand direct uit met groot materieel. Maar een natuurbrand kan heel snel gaan. Zeker met een beetje wind, zeker met de droogte op dit moment. En verder in deze Zeeland nu. Mankracht uit het buitenland. En een week langer in spanning. Goedenavond. Door de aanhoudende droogte staat de brandweer extra paraat. Zodra er een melding komt van brand in een natuurgebied, wordt er direct met groot materieel uitgerukt. 4 blusvoertuigen en 2 watertankwagens met vele duizenden liters water. Liever 10 keer voor niks uitrukken dan 1 keer te laat komen. Lang niet iedereen is blij met het warme en zonnige voorjaar. En dat heeft alles te maken met een tekort aan zoet water. Door extreme droogte komt bijvoorbeeld de landbouw en de natuur in de problemen. En dat zorgt misschien ook bij de brandweer in Zeeland voor een extra uitdaging. Bij een normale buitenbrand, in de normale tijd zal ik maar zeggen, rukken wij uit met 1 blusvoertuig, soms met 2 blusvoertuigen. Maar op dit moment vanwege de extreme droogte doen we dat met 4 blusvoertuigen en 2 extra watertankwagens. En dat doen we bij de eerste melding. De oppervlakte, het gras, daar ligt dorgras, doodgras, maar ook bomen die zijn wat droger. En zeker als er dan wat wind bij komt, dan ontwikkelt die brand zich heel snel. En dat is wel een grote zorg op dit moment. Wij hebben wat minder last van de droogte als het gaat om bluswatervoorziening, want daar hebben we wel in voorzien. In Zeeland staan op 7 plekken van dit soort watertankwagens die bij brand binnen een half uur aanwezig zijn. Die tankwagens zijn gevuld met 12.000 tot de grootste in Terneuzen 26.000 liter water. En dat is ter vergelijking de inhoud van 10 normale blusvoertuigen. Water! Wat ben je aan het doen? Op dit moment zijn we de waterwagen aan het vullen. Zodat we die in kunnen zetten bij eventuele natuurbrandbestrijding of andere grotere incidenten waar veel om water gevraagd wordt. Nou kan er in deze tankwagen zo'n 17.000 liter water, toch? Correct, 17.000 liter water gaat er ongeveer in. De veiligheidsregio Zeeland vreest geen tekort aan bluswater, maar de toevoer kan door droogte wel onder druk komen te staan. En op de kaart zie je allemaal rode puntjes, rode bolletjes staan. Dat zijn allemaal brandkranen die we kunnen gebruiken. Maar die kunnen we niet oneindig gebruiken met heel veel middelen. Dus we zullen in zulke gevallen ook het open water gebruiken. Dus een watergang of een vijver of iets dergelijks. Maar ook dat kan opraken. En uiteindelijk hebben we in die zin het geluk in Zeeland dat we ook open water hebben als in dit geval de Oosterschelde, het Grevelingenmeer. Daar kunnen we ook water uithalen. Dat is dan wel zout, dat water. Maar beter zoutwater dan geen water. Dat is eigenlijk altijd, het hele jaar rond. Daarnaast wordt er samengewerkt met buurtregio's en Defensie. Zo zou er bij natuurbranden ook een helikopter ingezet kunnen worden met bluszakken. Zoals in Brabant 2 jaar geleden. Maar de extreme natuurbranden zoals in de Veluwe of in de Peel 2 jaar terug. Zulke omvangrijke natuurgebieden hebben we niet. Maar een natuurbrand kan heel snel gaan. Zeker met een beetje wind, zeker met de droogte op dit moment. Door de droogte is er meer kans op natuurbrand en ook een snellere ontwikkeling daarvan. Daarom rukt de brandweer altijd met groot materieel uit. Maar in Zeeland is er eigenlijk nooit watertekort, omdat er geblust kan worden met zoet en met zoutwater. Als je deze dagen gaat genieten op een terrasje, kan het zomaar zijn dat je in het Engels wordt aangesproken. Door personeelstekort kiezen veel Zeeuwse horecabedrijven voor internationale medewerkers. Zo ook hier bij de Schotsman in Kamperland. Mensen uit Hongarije, de Oekraïne, Grieken, Duitsers, Spanjaarden en Nederlanders. Zonder de buitenlandse arbeidskrachten had het restaurant niet genoeg personeel gehad. Alle horeca- en seizoensbedrijven zitten op hetzelfde moment in dezelfde vijver. Die is leeg, dus dan ga je in een andere vijver kijken. En dat is in de omringende provincies en anders in de omringende landen. En hoe gaat zoiets dan op de werkvloer? Nou, gelukkig spreken de meeste Europeanen goed Engels. Net zoals de Nederlanders. Ook onze gasten spreken een goed woordje over de grens. Dus Engels is in sommige gevallen de voertaal. In natuurgebied Waterdune bij Breskens zijn honderden grote sterns doodgegaan door vogelgriep. Hier zie je de sterns op de webcam van het Zeeuwse landschap. De stichting meldt dat medewerkers in witte pakken dode vogels aan het opruimen zijn.
In Waterdunen bevinden zich 7000 grote sternparen en daarmee is het de grootste kolonie van Nederland. De verwachting is dat er nog veel meer dood zullen gaan. Een catastrofe, zegt het Zeeuwse landschap. Op korte termijn worden op 2 bruggen op Tholen maatregelen genomen om de veiligheid te blijven garanderen. De afgelopen tijd heeft Rijkswaterstaat 10 bruggen geïnspecteerd. Hier op de Tolse brug is de geleiderrail einde levensduur. De geleiderrail gaan we beschermen door het plaatsen van een barrier. Dat gaat eruit zien net als de barrier zoals die op de brug zelf is aangebracht. Dit betekent dat de weg smaller wordt. Daarom komt er een snelheidsbeperking van 80 naar 70 km per uur en als het regent naar 50 km per uur. En dat gaat al in op 7 juli. Dan de Vossemeerse brug. Daar mag binnenkort geen zwaar verkeer meer overheen. Er komt ook nog groot onderhoud aan alle bruggen. Wanneer dat gebeurt is nog niet bekend. Zeeuwse examenleerlingen van VMBO Basis en VMBO Kader kregen vandaag eindelijk te horen of ook zij zijn geslaagd. Een van hen was Senne uit Oost-Soeburg. Ja, ik was heel blij toen ik het hoorde. Ik werd gebeld door de mentor en ik was heel blij. Was het nog kantje boord? Ja, ik dacht het wel, maar uiteindelijk niet. Gelukkig. Vorige week wisten de leerlingen die op de andere niveaus examen hebben gedaan al of ze waren geslaagd of niet. Door corona waren de examens in 2 tijdvakken en is de uitslag later voor basis- en kaderleerlingen. En dat zorgde dus voor een week extra spanning. Ja, dat vond ik wel jammer, want al mijn vrienden wisten het al en alleen ik nog niet. Maar dat was wel jammer. Heb je bijvoorbeeld al examenfeestjes gemist van mensen die gevierd hebben dat ze geslaagd zijn omdat je nog in spanning zat? Ja, ik heb ze niet gemist. Ik ben wel gewoon heen gegaan. Maar dat is wel jammer dat nu dan niet die feestjes zijn en nu al zijn geweest. Les over de natuur zonder midden in die natuur te zitten. Bij basisschool Magistraal in Middelburg kunnen ze het zich moeilijk meer voorstellen. Bij deze school, net als bij een aantal andere scholen in Zeeland, werd een tiny forest aangelegd. Een mini-bos, zo groot als een tennisveld. Bedoeld om kinderen dichter bij de natuur te brengen. Groep 5 is er klaar voor. De leerlingen mogen weer het bos in. Ze gaan vandaag op zoek naar bodemdiertjes en doen een bomenbingo. Wat heb jij kunnen vinden hier in het bos? Een liggenster, een rode kornoeie, een haagbeuk. Had je wel eens van die bomen gehoord? Nee, de namen niet, maar hoe ze eruit zien, dat heb ik wel vaker gezien. Oh ja, ik zie hem ook. Ik ga even van dichtbij kijken hoor. Wat hebben jullie gevonden? We hebben bladluizen gevonden. En wat moet je nou met die bladluizen? We moeten het hier krijgen. Is het leuk om in een bosje les te krijgen? Ja. Want? Want je leert meer dingen over bomen. En je gaat weten hoe bijvoorbeeld over de natuur te zorgen. En de bloemen te weten en zo dingen. Dit bosje werd 1,5 jaar geleden ingeplant met 300 bomen en is inmiddels een kleine groene oase geworden. De school vindt het een aanwinst. We kunnen hier levensecht leren in het bos. Je ziet, je voelt, je ruikt de planten, de diertjes kun je vinden. En op deze manier zijn ze echt tussen de planten. Dat is wat anders dan een plaatje op het bord natuurlijk. Wat hoop je nog meer hier te vinden straks? Miertjes, kleine diertjes, een slak. En nog, hoe heet het? Pissebedjes. Nee, kijk. Zou iedere school een tiny forest moeten hebben in de buurt? Ja, ik zeg van wel. Het is superleuk. Kinderen zijn echt bezig met de natuur, ontdekken van alles. Ook een heleboel andere dingen dan waar de les over gaat. Het is gewoon heel gezellig en heel leuk. En eens een keer een andere manier van les hebben. Doei. De minibossen zijn niet alleen fijn voor leerlingen en leerkrachten. Ze werken ook verkoelend, blijkt uit metingen. Dus bij hitte helpen ze de temperatuur wat omlaag te brengen. Ja, en over hitte gesproken, vandaag was ook een warme dag. 23 tot 26 graden. Veel zon, dus heerlijk strandweer. Sommigen waagden zich al in het water, maar het zeewater is nog maar een graad of 18. De komende dagen wordt het nog warmer. Morgen 25 graden en plaatselijk zelfs 27 graden. Vrijdag en zaterdag hebben we tropische temperaturen. Ja, dan is het inderdaad te hopen dat die tiny forests een beetje helpen afkoelen. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.